Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Aan Tafel Bij, we zijn van Omroep Zeeuws-Vlaanderen. We zijn hier te gast bij strandpaviljoen De Piraat in Cadzand. En zoals je ziet, dat is geen straf. Dat is hartstikke lekker op dit moment. Enkele jaren geleden, toen had ik mijn gast hier ook aan tafel. Was op een andere plek trouwens. En toen kondigden ze aan dat ze heel veel kabels gingen leggen. Glasvezelkabels wel te verstaan. In Zeeuws-Vlaanderen, in het buitengebied en in de kleinere kernen. Glasdraad Zeeuws-Vlaanderen. U kent ze nog wel van die oranje koeien die overal stonden. Het kan u niet ontgaan zijn dat ze er ook echt werk van gemaakt hebben. Want volgens mij zijn er graafploegen zo'n beetje in elk dorp geweest. Dus wij vonden het wel eens tijd om ze weer eens aan de tand te voelen. En wie zijn ze dan? Nou, dat is Martijn Bedlem en Nadine de Rooij. Welkom alle twee. Dankjewel. En voordat ik jullie wat vragen stel, gaan we heel even kijken naar een filmpje van wat jullie eigenlijk gewoon zo'n beetje doen. Zullen we dat eerst doen? Goed idee. Goed idee. Meer data en daardoor langzamer internet. Daar krijgt iedereen steeds meer mee te maken. Met het bestaande netwerk is het lastig om met meerdere mensen tegelijk films en series te streamen, online te gamen of bedrijfsdata te uploaden. En dat wordt alleen maar erger. De huidige netwerken zijn niet altijd betrouwbaar en veilig genoeg voor bijvoorbeeld zorg op afstand. Of voor het aansturen van alle slimme apparaten in uw huis. Dat moet anders. Met een glasvezelaansluiting van Glasdraad krijgt iedereen letterlijk zijn eigen verbinding met ons gigasnelle glasvezelnetwerk. Dat verzekert u van een snelle, veilige en stabiele verbinding. Niet alleen voor u, maar voor de hele regio. Bij Glasdraad profiteert iedereen van de voordelen van glasvezel. Daarnaast kiest u via ons netwerk uit vele providers met ieder zijn eigen voordelen, pakketten en aanbiedingen. Wilt u ook toekomstbestendig internet, haarscherpe digitale tv en alle keuzevrijheid voor een provider? Meld u dan gigasnel aan voor glasvezel op onze website. Glasdraad, het gigasnelle glasvezelnetwerk voor iedereen. Zeg, even gewoon een feitje. Hoeveel miljoen kilometer moet ik misschien zeggen? Of hoeveel kilometer, laat ik daar zo mee beginnen. Glasvezelkabel hebben jullie nou eigenlijk aangelegd in Zeeuws-Vlaanderen? Nu al aangelegd. Nou ja, of wat komt er te liggen? En hoe ver ben je ongeveer? Je begint lekker met zo'n vraag. Ja. Ja. Was die moeilijk? Zo'n petje op, petje af of niet? Hoeveel kilometer? Ik dacht als iemand het zou weten dat jullie het wel zouden zijn. Ja, we zouden het wel moeten weten eigenlijk, maar het is wel slecht. Ik zou het uit mijn hoofd niet weten. Maar... Nou, hoeveel kilometer we nu hebben aangelegd, moet ik het antwoord ook schuldig blijven. Ik weet wel dat we ongeveer houdt op een heel dik miljoen meter tracé moeten gaan graven. En al een deel daarvan natuurlijk hebben aangelegd. Zeg je nou een miljoen? Meter. Ja. Oké. Door heel Zeeuws-Vlaanderen. Door heel Zeeuws-Vlaanderen. Dus al die mannen met die graafmachines, die zijn een miljoen meter in totaal gaan ze graven. Ja, en daar liggen dan die kabels in, dus dat gaat over miljoenen kabels. Ja. Oké. En daar zit 200.000 meter boringen bij. Dus dan staan ze niet met het schepje te graven, maar dan wordt het overgenomen door de boren. Die herken ik, want dat is bij mij ook gebeurd thuis. Waar liepen jullie zoal tegenaan bij het graven van die miljoen meter? En boren? Leuke dingen, maar ook wat minder leuke dingen. Maar begin met de leuke. Waar kwam je tegen? Wij hebben eigenlijk is dat vrij zeldzaam dat wij zoiets vinden. In ieder geval binnen Glasdraad Nederland hebben we dat nog niet echt gevonden. Maar we hebben een niet gesprongen explosief gevonden. Net aan de rand van Groede. Oké. Dat is wat voor ons eigenlijk best wel heel bijzonder. Ook gewoon het hele protocol dat dan in werking treedt. Totdat je ook uiteindelijk de granaat laat ontploffen. Enfin, daar komt natuurlijk wel gewoon de Defensie komt daarvoor. Explosieve opruimingsdienst.
kust en die nemen dan de bom mee en die laten hem gecontroleerd ontploffen. Maar dat vond ik wel ontzettend leuk om dat mee te maken. Ja, dat klinkt misschien een beetje raar dat je dat leuk vindt. Wel, ja. Nou ja, jij stond nog niet zo heel veel voorkomt. Ja, zo'n vondst is echt wel heel bijzonder. Ik ben nou benieuwd wat jij niet leuk gaat vinden, maar goed, dat zullen we zo wel horen. Ja, nou ja, dat zijn in ieder geval wel de leuke dingen eigenlijk van ons. Maar in ieder geval goed dat je hebt hem kennelijk niet zodanig geraakt dat hij al ontplofte, want dat had misschien ook nog gekund. Dan denk ik niet dat wij hier nu hadden Dat was gezeten. minder leuk. Nee, dat was toch minder geweest. Oké, dus dat was een leuk item, tenminste oké. Dat vind jij? Bijzonder. Ja, bijzonder, dat is een goed woord. Maar zijn er ook dingen wat minder? Maar je dacht van, nou, dit is niet leuk, dit zat tegen. Ik denk dat er genoeg tegenvallers zijn te noemen in dit project. Maar initieel denk ik dat we redelijk van start gingen. We hebben natuurlijk de vraagbundeling gehad. Toen kregen we nog een kleine herkansing tot en met september zo'n beetje. Volgens mij zijn we ongeveer een half jaar daarna, 3/4 jaar daarna gestart. Dus dat was eigenlijk de eerste tegenvaller niet zo... Nou, viel wel mee. Maar normaal gesproken staat er een half jaar voor. Dus die duurde net iets langer. Maar nou, wel gewoon met vol goede moed starten. En ik denk dat we daarna wel een paar toch wel wat onderschat hebben hoe het buitengebied is, de aanleg. Dat blijft natuurlijk toch lastig. Daar kun jij denk ik misschien wel in detail meer over vertellen. Maar weet je, dat valt dan toch wel weer links en rechts tegen. Wat viel er tegen, Nadine? Wat was er lastig in het buitengebied? Behalve die bommen? Die hebben we gelukkig niet overal gevonden, dat scheelt. Nou, het zit dan ook met name op een stukje vergunningen, vergunningkwesties. Je moet natuurlijk, zodra je ergens een schop in de grond steekt, moet je daar een vergunning voor hebben. Maar dat wist je van tevoren toch? Zeker? Dat ging Ja, komen, dat wisten we van tevoren, zeker. We hadden wel te maken met het in werking treden van de nieuwe omgevingswet, waar ook het bevoegd gezag toch eigenlijk ook wel een beetje mee worstelde van nu moeten wij dat ineens gaan vergunnen. En hoe zit dat dan precies? Een stukje niemandsland, wel grond en die heeft een eigenaar, maar wie is nou precies de eigenaar? Oh echt? Dat ben je ook tegengekomen? Dat zijn we ook tegengekomen. Dat zoekproces heeft dan bijna een jaar geduurd om erachter te komen wie is nou eigenlijk de eigenaar en bij wie moeten we nou toestemming vragen en om dat geregeld te krijgen. Dat zijn wel dingen die vertragend werken en gewoon ook echt niet leuk zijn. Je wil gewoon voortgang maken. Je wil door en dan... Oké. Ja. Houden jullie nou bij dat graven, want jullie graven echt werkelijk overal, ik heb het gewoon gezien, ook wel een beetje rekening met de waarden van het landschap en natuur wat er ligt? Of hoe gaat dat eigenlijk? Want... Ja. Nou ja, weet je voldoet natuurlijk aan alle regels die je samen met de overheid afspreekt, met de gemeente. Dus alles, in basis is natuurlijk alles wat je openhaalt moet je gewoon weer in dezelfde staat terugbrengen. En dat geldt natuurlijk ook voor alle mooie natuurstroken, et cetera. En die regels worden natuurlijk ook alleen maar strenger. Dus daar moet je gewoon rekening mee houden. Ja. Maar verder, uiteindelijk als wij weg zijn straks, weet niemand meer dat we gekomen zijn. En dat is natuurlijk de bedoeling. Die infrastructuur ligt onder de grond. Ja, ligt dan merk je dat niks. Nee, als het goed is, zie je het niet meer. Ja, en natuurlijk houden we wel rekening met archeologie, met vondsten die we dat bedoel ik, dat soort dingen. En natuurlijk aan 2000 dingen en zo, daar gelden allemaal weer regels. Maar dat is dan allemaal weer vastgelegd in die vergunning waar je net over had. Ja, want soms is een onderdeel van de vergunningsaanvraag is dat je een aanvullend onderzoek laat uitvoeren naar de ecologie. Hebben jullie dan daar dingen gevonden die je dacht, dat is leuk? Of eigenlijk niks? Nee, in het ecologisch onderzoek zit je dan meer aan het niveau muizen, vleermuizen, konijnen, bijzondere... En archeologisch? Ook niet. Alleen die bom? Ja. Daarom zeg je heel saai. Je 1 miljoen meter vergraven. Nee, maar we zitten ook eigenlijk meestal in geroerde grond. Dus de kans dat er iets omhoog komt is gewoon niet zo heel erg groot. En geroerd, er is al heel veel gegraven. Ja, natuurlijk al. Hey, hoe voorkom je nou eigenlijk als glasstraat dat er straks weer na jullie weer iemand komt die weer die straten opengooit en er gewoon een kabel naast gooit, naast die van jullie of over die van jullie heen, ik weet niet hoe dat gaat, maar met het risico op kabelbreuken en noem maar op. Nou ja, wij denken wel dat als we nu eenmaal die glasvezel hebben aangelegd, dat het niet heel verstandig is voor een andere partij om dat nog weer een keer te doen. Ik denk ook dat wij zeker proberen natuurlijk altijd te voorkomen. En ik denk dat men in het land dat ook wel probeert te voorkomen. Waarom moet een andere partij dat niet verstandig vinden? Nou ja, omdat je natuurlijk uiteindelijk doen we een enorme investering, waarbij dat uiteindelijk terugverdiend moet worden met alle bewoners. Ja, en als er nog een kabel naast ligt, dezelfde soort of iets anders, dan moet je dat dus met de helft van de bewoners even simpelweg terugverdienen. Dat is gewoon niet slim. Dat is gewoon eigenlijk niet slim. En, en tevens het is natuurlijk ook wel weer, dan ga je weer alles
opengooien. Lijkt me niet heel handig. Maar als een ander het zou willen, dan gebeurt het gewoon weer. Ja, het is niet tegen te houden. Het is natuurlijk wel zo dat bij ons wel alle deuren openstaan om met ons in gesprek te komen om ons lijntje te gebruiken. Ja, op jullie kabel. Op onze kabel, en precies. Okay. Dat is dan misschien veel verstandiger. En daar komt ook bij, in de kleinere kern- en buitengebied is de kans dat er nog een tweede provider naast komt liggen een stuk kleiner als dat je de grote kern hebt. En daar leggen wij dan weer juist niet aan. Okay. Nog even terug naar het begin. We hebben een aantal jaren geleden ook met jullie gesproken. Ja. Wat was nou ook weer het verdienmodel van glasdraad? Hoe zit dat in elkaar? Hoe werkt het voor jullie? Nou, in basis wij leggen een netwerk aan en dat verhuren wij aan de providers. En de providers bieden hun diensten aan de bewoners. Daar betaal je je abonnement voor, dat is €50, €60, €70 per maand. En een deel daarvan is zeg maar de huur van de lijn. Dus dat is echt een lange termijn investering? Ja, een hele lange termijn. Even wat voor termijn praten we over? Wat is... 10, 20 jaar. Ja? Moet het dan ook weer vernieuwd worden na 10, 20 jaar? Nee, laat het alsjeblieft nog 50 jaar eigenlijk, maar... langer liggen. Ja. Okay. Nee, dezelfde bedoeling dat het nog heel lang blijft liggen. Ja. Dus het ligt ervoor, weet ik het, 50? Ja, daar gaan we wel vanuit, minstens 50 jaar. Ja. Okay. Hey, ik wist dat niet meer helemaal, waarom moesten nou bewoners hier een eigen bijdrage leveren voor het aanleggen van deze infrastructuur, terwijl er zijn ook landelijke subsidies voor glasvezel en zo, en ook nog wel denk ik regionale subsidies om het te stimuleren dat het er komt? Nee, die zijn er eigenlijk niet. Ik bedoel, die zijn er wel eens een keer geweest, helemaal in het begin, 20 jaar geleden een keer. En heel af en toe is er wel eens een gebiedje of een gemeente geweest die dat heeft kunnen doen. Maar praat je echt over uitzonderingen waar ook zeg maar waar ook echt geen enkele partij iets wil doen. Dus stel dat wij ook hier niks zouden willen doen en ook de delta's en de KPN'en zouden heel Zeeuws-Vlaanderen overslaan, ja, dan zou je daarnaar kunnen kijken. Maar dat is natuurlijk niet het geval. Hè. Dus Delta KPN zijn natuurlijk alle grotere dorpen en steden aan het doen. En dan hou je iets over. Ja, en dat is eigenlijk, wat Nadine al zei, de buitengebieden en de kleine kernen. Ja, en waarom moet je daarvoor betalen? Omdat het uiteindelijk natuurlijk significant zoveel duurder is dan in de kernen. Dat wij dat ook zonder die bijdrage niet kunnen doen. Dat zit hem in die miljoenen meters die je moet graven. Oké. Bij mij ligt er inmiddels zo'n opgerolde groene kabel in mijn meterkast. Heel leuk, mooi. Maar daar zit nu nog gewoon een eindje aan wat nergens heen gaat, zeg maar. Ja. Dus ik kan nog geen gebruik maken van mijn glasvezel. Nee. Wanneer komt dat nou? Ja, zo snel mogelijk, hè, Nadine? Ja, jij woont in Lamswaardig, als ik het goed herinner. Ja. De eerstvolgende stap is dat natuurlijk dat rolletje wat nou in de meterkast ligt, dat netjes afgemonteerd wordt in de meterkast. Dat mooie kleine witte kastje. Er komt een kastje. Er komt een kastje in je meterkast en dat is in principe de afmontage van onze glasvezel. Wanneer kun je er gebruik van maken? Nou, misschien kun je nog herinneren dat we 21 popkasten in heel Zeeuws-Vlaanderen hebben gezet. Al die popkasten zijn met elkaar verbonden. Popkasten, dat was ook weer zeg maar soort van regio's? Waar ook de provider zijn spullen hangt. Dus vanaf daar zeg maar, wordt het ook geleverd. Een soort knooppunt eigenlijk? Ja, zo kun je het eigenlijk vergelijken om het heel makkelijk te houden. Dus we hebben zo 21 van die kasten en die zijn ook allemaal met elkaar verbonden. En op het moment dat zo'n kast helemaal klaar is, dus alle apparatuur van de service providers hangt erin en de elektriciteit is geregeld en ze zijn met elkaar verbonden, dan zijn ze ook operationeel en actief en dan kunnen ze gaan leveren. Okay. Het probleem is bij, in dit geval jouw adres, of nou probleem niet, maar jij vraagt wanneer kan ik er nou gebruik van maken. We moeten nog wachten op de pop die het dichtstbijzijnde staat, zodat die actief wordt. En zodra die actief wordt, dan gaat in ieder geval, dan gaat jouw activatie in en dan kun je er gebruik van maken. Okay. Ik heb gebeld naar jullie, niet naar jullie persoonlijk, maar naar de helpdesk. De helpdesk van wanneer gebeurt dat dan? En daar krijg ik eigenlijk geen antwoord op. Ik ben met een kluitje in het riet gestuurd, zoals het zo mooi heet. Het zou kunnen dat die vraag nog bij mij ligt ter beantwoording. Oh. Het enige antwoord wat ik terugkreeg was zo van, dat is de aannemer die dat bepaalt en punt. Ja, daar word ik nog niet veel wijzer van. Dus ik kwam niet verder. Ik denk ook dat we proberen ons helpen natuurlijk zo goed mogelijk te informeren. Het is in Zeeuws-Vlaanderen best een ingewikkelde puzzel. En wij proberen ook eigenlijk met onze bouwbrieven iedereen zo goed mogelijk. Ik neem aan dat jij de bouwbrief ook krijgt in je mail. En die belanden vaak wel in spam of dat soort folders. Nee, ik krijg hem gewoon binnen. Oké, daar proberen wij iedereen een beetje, zeg maar toch hoog over zoveel mogelijk beeld te geven van wanneer iets dan wel actief is en dan wel aangesloten wordt. Kijk, die aansluitdatum, dus dat kastje ook wordt gemonteerd, dat zou eigenlijk gewoon netjes in de Leverstraat moeten staan en zou de helpdesk kunnen weten.
Maar goed, dat fluctueert ook nog wel een beetje, die datum. Dus dat vinden ze lastig. Volgens mij hebben we nu in de laatste bouwbrief wel weer een richting gegeven, ook voor de oostkant. Omdat de eerste providers zullen zo rond de zomer live zijn bij jullie. En dan daarna volgen de andere providers. Dus het begint nu wel echt te komen. Okay. En ik denk dat voor de huisaansluiting in Oost, dat gaat ook allemaal zo voor rond de zomer spelen, toch? Ja, het maken van de huisaansluiting wel. En om die POPs aan elkaar te knopen hebben we nog 2 provinciale vergunningen nodig. En die zijn nu in procedure, dus die verwachten we over 6 weken ongeveer dat we die hebben. En dan kunnen we ze aansluiten, aan elkaar knopen. Ja, want het is wel van belang voor mensen, zoals ik zelf dan ook. Natuurlijk. Ik heb al een abonnement op iets en dat loopt af. Wat moet ik nu? Moet ik het dan maar gewoon laten doorlopen? Waarmee ik een beetje die van mijn portemonnee ben, want de andere aanbiedingen zijn vaak weer goedkoop. Maar dan zit je er weer voor 1 jaar of 2 jaar aan vast. Ja. Dus ja, vandaar mijn vraag aan jullie helpdesk. Dus, terechte vraag. Nee, terechte vraag. Hij is wat lastiger te beantwoorden. Maar we proberen het zo goed mogelijk een richting te geven. En dit is inderdaad wel vervelend. Hè? Dus ja, je loopt nu uit een abonnement. Wij zeggen dan natuurlijk van als het nu gewoon een paar maanden is, dan zou het fijn zijn als je niet nu een 2-jarig abonnement afsluit. Dat is natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Nee. Maar inderdaad, als dat echt nog een jaar duurt, dan zou je natuurlijk prima weer een jaar abonnement kunnen nemen. Maar dat zijn lastige keuzes nu. En dat was natuurlijk 2 jaar geleden nog niet zo spannend. Maar nu zo langzamerhand we komen bij het moment dat je wordt aangesloten, gaat dit wel spelen. Ja. Nou, hadden jullie het de vorige keer over, dus een paar jaar terug, hè? Toen zeiden jullie van, weet je, die €200, eigenlijk verdien je die terug, want onze providers die gaan ook een soort van korting geven aan de mensen die gebruik maken van glasdraad. Is dat nog steeds het geval? Het is moeilijk te controleren, om heel eerlijk te zijn, hoe dat gaat. Nee, dat is in basis nog steeds het geval. Volgens mij waren er 10 waar dat voor grond staat mij bij. Ik weet niet helemaal zeker. Volgens mij hadden we er 10. Hadden we een folder gemaakt met 10 providers. Maar dat zie ik niet meer terug op jullie site namelijk. Want toen was dat heel duidelijk. Het aanbod zou dat nog wel moeten staan. Er staat nu wel nog van welke providers er zijn. Ja. Maar er staat niet meer specifiek bij, u krijgt een soort van de welkomstkorting die we toen hadden beloofd. Ja. Nee, dat zou in principe gewoon nog steeds moeten gelden. Ja. Het is misschien goed om dat eens na te kijken. Dat gaan we zeker doen. Op de site. Ik was er wel nieuwsgierig naar, zeg maar. Nee, terecht. Oké. Ik ben zelf heel benieuwd wanneer ik kan gaan kiezen. Er staan 18, 20 providers of zoiets op jullie site die mee willen doen op jullie infrastructuur. Nou, dat is natuurlijk wel fijn dat je keuze hebt, dus dat is geweldig. Hoe sneller, hoe beter, zullen we maar zeggen. Zo is het. Ja. Ik wil jullie bedanken voor je toelichting en nog heel veel succes wensen met de laatste leutjes graafwerk in ieder geval. Dankjewel. Hopelijk geen bommen, maar misschien wel andere leuke dingen, het zou ook nog kunnen. En dan natuurlijk al die andere stappen die nog doorlopen moeten worden om te zorgen dat we ook daadwerkelijk aangesloten worden en dat we live kunnen. Ja, leuk. Super. Beste kijkers, als jullie nou ook wat meer willen weten over die planning enzovoorts en de providers en zo waar je uit kunt gaan kiezen straks bij Glasdraad, kijk dan eens op de website van Glasdraad, glasdraadsalesvlaanderen.nl en daar word je dan ook weer heel veel wijzer van. En als je het niet weet, dan stel je een vraag aan de klantenservice en die komt allemaal binnen bij Nadine, dus die wordt dan knettergek. Goed, blijf kijken en tot de volgende aan tafel.